Bas, wat zou er gebeuren als je op die knop drukt? Ik heb echt geen flauw idee. Omdat de kinderboekenweek begint. Hey, en het is ook dierendag. Ben jij een dierenvriend of niet? Ja, ik hou wel van dieren. Ja? Wat is je lievelingsdier? Ik denk een koala of een panda. Wat is je lievelingsdier? Ik denk... wel een hond, maar ik weet niet zeker. Heb je echt huisdieren? Nee, maar ik had er wel eentje, maar die is helaas dood gegaan. Oh, wat had je dan? Een konijn. Ja, ik heb een hond. En is het een lieve hond? Ja. Ja. Ze is echt al best wel oud. Oh. Ze is ouder dan ik. Ben jij een dierenvriend? Nee. Nee? Hou je niet van dieren? Niet alle. Wat is je lievelingsdier? Mijn kat. Mijn eigen kat. Wat is je kat? Mau. Mijn miepie heeft een vogel opgegeten. Nou ja, gegeten niet, maar wel vermoord. Welke dieren vind je bijvoorbeeld erg stom? Koeien. Koeien? Ja, die stinken. Als je zelf een dier zou zijn? Denk op een of andere roofvogel of zo. Wat zijn jouw lievelingsdieren? Een hond. Een tijger. Maar ja, ik zou het niet als huisdier nemen. Nee. En stel dat jij zelf een dier was, welk dier zou je dan willen zijn? Hele moeilijke vraag. Ja, hè? Ik heb echt een nachtmerrie voor wespen. Oh. Alleen ik denk dat als ik zelf een dier zou willen zijn, dat ik gewoon een wesp zou willen zijn. Echt? Dan zou je andere mensen steken? Ja, ik zou wel een aap willen zijn. Ja? Waarom? Omdat die altijd apenstreken uithalen. Dat past wel bij jou. Ja. Goed verzorgen en lekker allemaal mee klukken. En wat gaan we nu doen? Nog even chillen en zo meteen gaan we op tijd voor kennis. Wat gaan we doen? We gaan zenderen. Zenderen, oké. Okay. Vandaag is kinderboekenweek, ja. Maar vrijdag is het dierendag. Wat is je lievelingsdier? Een dolfijn, een hond. Ja, eigenlijk vind ik alle dieren wel leuk. En als ik eens verdriet had, of niet om best te zien, dan kwam jouw snuffelneus kletsnat en likte naar mijn kin. Dat bedoel ik dus, dat pizza, pasta en patat, potje dammen, potjes raken, foto's en een vlogje maken. Als jij nou zelf een dier zou zijn, hè? Welk dier zou je dan willen zijn? Ik denk een vogel, want ik wil wel vliegen. Oh, dat is vet, ja. Reis mee, nee, geen cirkel fasché, dat bedoel ik toch. Ben jij een dierenvriend? Ja, heel erg. Ja? Wat is je lievelingsdier? Drie katjes zijn mijn lievelingsdieren. Hoe heet ze? Donnie, Coco en Wolfje. Reizen met de auto, met het vliegtuig of de trein. En door al dat namen zit u doen echt om een spieren. Bas, wat zou er gebeuren als je op die knop drukt? Ik heb echt geen flauw idee. Durf te proberen? Ja. Veel meer prima.
Veel meer voor leuk. We moeten een stapje naar beneden, toch? Wat gebeurde er? Niks. Ben jij een dierenvriend? Ja, echt super. Ja, wat is je lievelingsdier? Een sneeuwpanter en een kat. Een dolfijn of een hond. Ja? Waarom een dolfijn? Ja, ik vind dolfijnen heel erg mooi. En ze maken zo'n grappig geluid. Nee, helemaal niet. Nou ja, nee, haat is niet. Ik vind een hond nog wel leuk. Ja, leuk om naar te kijken voor anderen. Maar zelf, en katten hou ik helemaal niet van. Heb je zelf ook een huisdier? Een vis. Een vis? Ja. Hoe heet vis? Pinda. Kind of Kinderen heeft ook veel liedjes over dieren, hè? Ja. Kun je eens iets noemen? Ben jij een dierenvriend? Ja, best wel. Ja? Ja, echt wel. Absoluut. Ik heb vroeger heel veel dieren gehad. Vissen, vogeltjes, ik had ratten, schildpadden, mijn broertje had parkieten, en later de katten. En ik heb nog steeds een kat. Leuk, hoe heet die? Pinda. Ik had twee katten en ik heb vroeger ook een kat gehad, maar een konijn en vissen. En ik ben best wel, ik was ook altijd als kind, ging ik altijd naar de kinderboerderij. Maar zijn er eigenlijk dieren in de ruimte? Of er leven in de ruimte is, ik denk van wel, maar dat hebben we nog niet gevonden. In dat geval kun je zeggen, er zijn dieren in de ruimte. Maar er zijn ook af en toe natuurlijk dieren de ruimte ingegaan. En stel nou dat je zelf een dier zou zijn, waar zou je jezelf mee vergelijken? Misschien door mijn haar een leeuw of zo? Er zijn zeker dieren de ruimte ingegaan. De eerste was Laika, daarna zijn er andere hondjes gegaan. Bjelka, Strelka, een chimpansee, hem. Een grote held geworden in Amerika. Maar er zijn ook bijen geweest, er zijn spinnen geweest, krekels, padden. Van alles en nog wat is er in de ruimte geweest. We gaan optreden in deze school, in Amsterdam ergens. En voor de kinderboekenweek. Alleen ik moet nu naar beneden, want ik ga. Vandaag geef een duimpje omhoog, niet omlaag.